geboren ben. We gaan vandaag op safari. Met de jeep door de berg hier en zo. Misschien over de bergen af, dat weet ik niet precies. Maar we zijn met een kleine gezelschap van een man of 12. Dat zijn wel de diehards, hè. Die hebben we gisteren vandaag een safari gehad. Waar? Dan moeten we dus nu helemaal af. Vanuit het hotel ging het met een touringcar naar het startpunt van de Jeep Safari. Van daaruit vertrok de Jeep Safari richting de berg van Turkije. Maar voordat we kosten beginnen, nam Benny de taak op zich om de jeeps toch nog eens even te inspecteren. Die 40 jeeps die staan daar klaar. En vervolgens gaan ze kijken naar de jeep. En ja, ik weet niet hoe lang die ATL zijn, maar daar klopt er in ieder geval niet veel van. Want ik heb hem even proberen te starten, maar de benzinemeter kwam niet omhoog. En de toerenteller ging van links naar rechts door allerlei waarschuwinglampjes op kosten te branden. Hoe sterk is dat zien? Wow. Dat is een cookie, hè, dat hij niet omvalt. De comfort doet nog wel te wensen over, want als ze blijft zitten, dan moet ze oppassen dat je niet met de kop achter de stangen komt. En als ze gaan staan, dan moet ze oppassen dat ze niet uit evenwicht raakt en uit de jeepflikkers. Ja, dat kan niet zomaar gebeuren. Er waren wel momenten bij dat ik in de jeep omleeg keek en dat ik een paar stenen omleeg zou vallen. Ik dacht van, oh, als dit maar goed gaat, hè. Maar hoe het eigenlijk goed voor hadden de chauffeur van haarzelf, dus hij wist wel hoe er van om kwam. Ik zelf er altijd in Frankrijk gevonden om te rijden. Na een ganse dag safari te hebben gehad, brachten de jeeps iedereen terug naar het hotel.